vanavond de multiculturele samenleving. Laat ik beginnen met te zeggen dat het inderdaad maar is wat je kunt waarnemen en wat je wilt waarnemen. 3/4 broek of min een kwart. Als je kijkt naar de ontwikkelingen de laatste jaren in de Nederlandse samenleving, dan moet je toch echt vaststellen dat het in toenemende mate met heel veel nieuwe Nederlanders in Nederland echt goed gaat. We zien dat aan de universiteiten, we zien dat aan de hogescholen, we zien dat aan de mbo. Recent nog een onderzoek over de mate waarin allochtone kinderen doorstoten van het VMBO naar het mbo. 1/4 maar liefst maakt dus die verticale stijging. Dat is een geweldig cijfer. 1/4 maakt die verticale stijging. Dat zien we aan de situatie op de woningmarkt. Migranten in Nederland hebben nog nooit zo goed gewoond als de laatste 10 jaar. En we zien dat ook als het gaat om de ontwikkelingen op het terrein van de werkgelegenheid. Ze dringen steeds door tot beter betaalde banen. Soms, als het gaat om absolute getallen, niet altijd enorme cijfers, maar de stijging is onmiskenbaar ingezet. En toch, als je vaak de kranten leest, dan heb je het gevoel dat het allemaal kommer en kwel is. Dat heeft voor een deel te maken aan het waarnemingsvermogen van de media zelf, of soms meegaan met een bepaalde stroom van berichtgeving, die nou eenmaal soms door anderen wordt gedicteerd en dat je zelf niet kunt achterblijven. Maar het heeft ook soms te maken met het feit dat de media zelf onvoldoende doordringen tot de gebeurtenissen in die gemeenschappen zelf. Onvoldoende in staat zijn waar te nemen wat er binnen die gemeenschappen zelf aan de orde is. Overigens, die media doen daarmee in mijn ogen zichzelf tekort, want hier loopt heel veel nieuws mis. Belangrijke ontwikkelingen in die gemeenschappen die niet waargenomen kunnen worden. Er is een aantal jaren geleden een poging gedaan door de Vereniging Nederlandse Journalisten om te kijken of de nummer van een project, een werkgelegenheidsproject, proberen nieuwe Nederlanders ook in die mediahoek aan het werk te krijgen. Dat is maar zeer beperkt gelukt, moet ik zeggen. Zeer beperkt. Het resultaat was niet zo groot. De inspanningen waren goed. Veel media hebben daaraan meegedaan, maar dat heeft niet voldoende opgeleverd. Een aantal kranten en een aantal televisiestations hebben wat mensen weten vast te houden. Maar zelfs dan is het zo dat op een manier te weinig berichtgeving uit die gemeenschappen naar voren wordt gehaald en belicht wordt. Ik denk dat het een interessante poging zou zijn voor de media om opnieuw te kijken of we zo'n aanpak opnieuw zou kunnen slagen. In mijn stad, 50% van de Rotterdamse bewoners is nu ongeveer van allochtone origine. Als je daar niet in die gemeenschappen in voldoende mate kunt doordringen en ook te weten kunt komen wat daar gebeurt, maar je bericht specifiek over zo'n stad, ja, dan doe je eigenlijk je stad tekort en ontgaat je een heleboel. En ik denk dat het verstandig zou zijn om daar wel in te willen investeren. Wat wel overheerst is dat berichtgeving over migranten allemaal negatief is. En dat er vooral de negatieve kant van migratie wordt benadrukt. Ik waag dat ernstig te betwijfelen. Ik zie met enige regelmaat, zeker in grote landelijke bladen, maar ook in regionale bladen, zie ik echt wel heel interessante verhalen over de ontwikkelingen binnen migranten. Ik krijg ontegenzeggelijk de vraag van, wat is er eigenlijk met Nederland aan de hand? Ooit gidsland op het terrein van tolerantie en migranten. Jullie zijn nu aan het vergeleiden richting een racistische staat. Nou, dat is dus kennelijk het beeld wat mensen van ons hebben in het buitenland. Ernstig te betwijfelen en volgens mij is er ook geen enkele reden voor om dat ook op die manier, in die analyse zo mee te gaan. Wat mensen in het buitenland verwarren, maar ook soms hier in Nederland, ook migranten zelf, is de stevige discussie, met name over de positie van de moslims en de islam in Nederland. Dat wordt verward met en dus gaan de deuren voor ons dicht in deze Nederlandse samenleving. Nou, integendeel. Ik denk dat het stevige debat in Nederland inherent is en eigen is aan de manier waarop we in Nederland met elkaar gewend zijn, altijd al, over netelige kwesties het debat aan te gaan en verder niets onder het tapijt te vegen, maar alles transparant met elkaar te willen bespreken. Daar we eens een beetje in doorschieten, dat wil ik aanvaarden. Maar om nou te zeggen dat dat debat model staat voor een hogere mate van racisme in Nederland, ik wacht dat zeer, zeer ernstig te betwijfelen. Als dat aan de orde zou zijn, dan zouden wij een ontwikkeling hebben waarbij migranten toegang wordt geweigerd of wordt belemmerd tot wat ik zou willen noemen de schaarse goederen van de samenleving. Dat is toch wonen,
dat is werken, dat is onderwijs, etc. Maar op al die 3 sectoren heb ik net aangegeven dat de lijn ontegenzeggelijk een stijgende lijn is de afgelopen periode. Zelfs in de periode van een hard maatschappelijk debat vanaf Bolkestein tot waar we nu staan. Betekent dat dat er niets aan de hand is? Er is wel degelijk wat aan de hand. Want als het gaat bijvoorbeeld om de berichtgeving over criminaliteit. Veel criminaliteit wordt nou eenmaal gepleegd door jongeren in Nederland tussen 16 en 23 jaar. En sinds ik korpsbeheerder ben, weet ik er alles van. 16, 23 jaar. En in de grote steden heb je nou eenmaal in die leeftijdscategorie een oververtegenwoordiging van allochtone jongeren. In Rotterdam in het bijzonder Antilliaanse en Marokkaanse jongeren. En dus is het ook helemaal niet vreemd dat zij dan ook oververtegenwoordigd zijn in die criminaliteitscijfers. Dus als je daar veel over bericht, ja, dan ontstaat het beeld dat de berichtgeving over migranten een en al negatief is. Het is feitelijk juist dat er over bericht wordt en dat het gebeurt is ook goed, vind ik. Dat is goed voor de beeldvorming, dat is ook goed voor het zelfreinigend vermogen van die gemeenschappen ook zelf. Ik denk dat dat heel belangrijk is, dat daar wel de aandacht voor is en de focus voor is. En tegelijkertijd heb ik het gevoel dat ook migrantengemeenschappen in Nederland ook verstandig gaan doen om in eigen kring ook te beraden over mediastrategieën om hun verhaal ook naar buiten te kunnen brengen. Dat is denk ik ook een zaak van het organiseren van je eigen PR. Nou, dat is natuurlijk lastig als je alleen een Berbertalige of een Arabisch-talige of een Turkstalige man voorzitter maakt van je eigen moskeevereniging met 2000 leden. Dat communiceert lastig. Dus in die gemeenschappen moet zich ook men bij zichzelf te raden gaan, wie zijn eigenlijk onze spreekbuizen? En wat voor een verhaal hebben we eigenlijk te vertellen? En wat voor acties zetten we op, incidenteel en structureel, om met enige regelmaat aan de weg te timmeren en te laten zien wat er bij ons gebeurt. Sinds een aantal jaren zie je dat bijvoorbeeld moskeebestuurders met enige regelmaat de moskeedeuren openzetten voor de buurt. Voor kinderen om binnen te komen, maar ook voor anderen om binnen te komen, om te laten zien dat het een vredige boel is en dat daar niet ergens achter een washok bommen worden gemaakt. Je kunt dus zelf aan je eigen beeldvorming ongelooflijk veel bijdragen door een wat actievere manier van communiceren met de buurt, met de stad en met het land. Die PR, daar falen migranten behoorlijk in en ik vind dat ze dus zelf in eigen kring daarbij te raden moeten gaan. En de pers, in het Haagse leer je zoiets, met enige regelmaat word je gebeld, maar interessante verhalen worden door de mensen zelf ook naar de pers toe gebracht. En ik denk dat het interessant is om ook migranten aan te spreken op de eigen verantwoordelijkheid als het gaat om omgaan met de pers en het voorsorteren van je eigen verhaal. Kortom, ik ben dus in zijn algemeenheid niet heel erg pessimistisch over de rol van de media. Ik denk dat het goed is dat de media, dat zou eigenlijk van mij vanavond 2 aanbevelingen van mijn kant, zeg wat meer moeite getroosten om te weten te komen wat er binnen de gemeenschappen gebeurt. Dus één belangrijke les. Maar aan de andere kant dat de migranten zelf hun mediastrategie en hun PR beter moeten organiseren om dat goed over het voetlicht te krijgen. Ja, en dan hou je natuurlijk altijd soms bevooroordeelde pers. Dat is soms niks aan te doen. Zelf besloten voor mezelf om nooit meer te gaan naar bijvoorbeeld televisieuitzendingen waarvan je van tevoren weet dat de programmamakers al een beeld van je hebben en jij zelf dient slechts ter illustratie. Dat leer je in de loop van de tijd, dus je leert selecteren en je weet dat dat zo werkt. En van de 10 verzoeken die er binnenkomen, honoreer je er soms 1 of honoreer je er 2 en de rest laat je dicht.